Als je rondkijkt op sociale media, kom je regelmatig geanimeerde gifjes tegen. Als je zelf een dergelijk bestand wilt maken, gebaseerd op bewegende beeldfragmentjes, kun je bijvoorbeeld Instagiver gebruiken. Dat kan van een bestaande video of losse afbeeldingen. En je kunt er diverse bewerkingen op loslaten. Een overzicht in deze houdt toe. Je surft naar techspots.com. Rechtsboven zoek je naar Instagiver. Klik hier op Download. Onder Download nou kies je de gewenste versie. Het programma wordt geïnstalleerd, waarbij de standaardinstellingen worden gebruikt. Het programma is geopend. Je maakt je gifje in vier stappen. In de eerste stap voeg je het materiaal toe. Je kunt ervoor kiezen een schermafbeelding te gebruiken via deze knop of een bestaande video, en dat laat ik in dit voorbeeld zien. In stap 2 kun je allerlei instellingen aangeven. Je kunt onder andere de starttijd bepalen. Je ziet onderaan dat je video een update ondergaat. Je kunt ook de totale lengte bepalen. In de gratis versie mag de grootte van de video maximaal 2 mb zijn. Je kunt de grootte onder andere verlagen door de kwaliteit aan te passen. Hier kun je de helderheid en afspeelsnelheid bepalen. Achter captions kun je tekst toevoegen. En deze op allerlei manieren opmaken. Je kunt eventueel effecten toevoegen. Aan de rechterkant zie je direct het effect. In stap 3 kun je de hoeken verslepen om aan te geven welk gedeelte je wilt gebruiken voor je gifje. Ook de frames kun je aangeven. Als je klaar bent, klik je op create gif. Je vindt hier ook de locatie waar je bestand is opgeslagen. Je kunt de opslaglocatie wijzigen via file Change Save Location. Via Frame kun je onder andere aangeven welke frames je niet in de GIF wilt opnemen. Zo kun je ze bijvoorbeeld bekijken in de verkenner en eventueel frames verwijderen. En via Frame Effects kun je kiezen voor Make It Loop. Dan wordt aan een groepje frames steeds een loop toegevoegd. Het bestand wordt opnieuw samengesteld. En je ziet het resultaat. En via settings kun je eventueel nog een logo toevoegen. Tot zover. Deze houdt toe over InstaGiver.